niet zo flamboyant bij. Als het weet wel. Want anders is gewoon mijn horen doorheen en daar haal ik niet van. Nee. En het rottige is niet erg, maar er zit niet meer zoveel. Ja, wel keurig netjes de scheiding in het midden, hè? Ja, natuurlijk, ja. Dat moet wel, een keuze heb ik niet. Ik ben vervallen door mij, joh. En ik zie dat je hebt... dit is zeker windproof, want je hebt al wat extra plekbanden overheen Ja, gedaan. daarom, dat er gewoon bij jij blijft. En dan haal ik mijn hersenen ook beter bij jij. Ik zag ook net, want had je nou een schilderie achter in de wagen? Ja, wij schilderen hier binnen. Dat is wat zien wat wij schilderen. Mugt het? Ja, dat mag. Ja? Maar moet ik even het uiterlijke wegzetten, anders kost het me 350 piek. Dat vind ik een beetje veel. Als we dan even bij het uiterlijke blijven staan. Zolang Ja, het dat kan gesprek- ook. Want mag ik even zien, want dat is een schilderie van Ogge Hand, wat door... Jawel, ik maak wel schilderijen van mijn hand, maar ik weet niet of ik er nou zoveel heb staan. Maar ik heb er wel een paar. We zitten hier met een man of 10, hebben we hier als honk. De Hinkelbaan. De Hinkelbaan, ja, dat is vroeger een kinderspeelplaats geweest. En ja, nou, dat stond lang leeg. En toen hebben we maar zelf leven in gehuurd en leven in gebruikt. En dat is schilderclub Moza Art. Ja, Moza Art. Ja. Dus iedereen duidt heel wat. Oh, dat is enig. Maar hier hebben we ook gewoon een hele hoop rijen in, hè. Maar het meeste heb ik toes, maar... Maar heb je dit nou allemaal bij ook voor even een urke of wat schilderen? Nee. Ze zeggen dat het eind van de week vast een oven is. En Dat gerucht heb ik ook gehuurd. ja, heel gek. Ja. Dan hebben we misschien dezelfde bron. Dat zou je kunnen. En, Maar bij Halders bronnen geheim, hè? Ja, nee, anders komen er te veel Hollanders, hè. Moeten we naar binnen komen? Ja. Die meertjes, dat is weer zo'n pruis die dat wil. Maar ik ben net verhuisd en dan heb ik me in een opslag en dan heb ik een hele brotzooi. En dan heb ik die opgehaald. Dat zien en schilderijen en dingen voor de vaste oven. En daar heb ik het gegeven. Want daar heb ik dus 2 zakken met hoeden en petjes en weet ik wat allemaal niet. Want op het laatste moment kreeg ze de beste invallen. Zo is dat. Ja? Sommige mensen die presteren het beste onder de druk van een deadline. Ja, dan wordt zelfs gas vloeibaar. Hè? Ja, nee, maar dat is natuurkunde. Hè? Ja. Nou ja. En dan heb ik allerlei grij gehoord. Gewoon natuurlijk altijd iets om de inspiratie wat te verhogen. Spraakwater. Ja, een beetje. Ja, en verder heb ik nog van allerlei dingen heb ik nog wat zo van. Ziet geen emis die bekend is om zijn hoofddeksels? Nee, ik ben bekend om mezelf. Ik loop meestal met een koe rond. Met een koe? Ik ben de man met de koe. Een levende? Oh, ongeveer zo goed. Als een kalf? Ja, nee, maar die geeft wel melk en dan nog een paar kleintjes erachterin, hè. Dragend. Dragend? Ja, en dan mogen die mensen, dan heb ik achter me zo'n rits gemaakt. Ja. Ging ik die openmaken en dan mogen die mensen met een handschoen, mogen die proberen dit te verlossen. Dat geeft hartstikke goed. Zo'n plastic handschoen tot... tot zoiets. Ja. Ja, die heb ik nog van vreugde overgehaald vandaag. Je ziet Viaarts geweest? Ja, ik ben Viaarts geweest. Serieus? Ja. Ja? Ja, dat zie je toch? Nou... Nou, dat altijd overal bloot. Hulpkersman had ik ook wel toevertrouwd. Dat klopt, dat heb ik ook gedaan. Ik heb ook Kerstman gespeeld voor de Eenzame in Venlo. En dat was best leuk. Echt hoor? Hartstikke gezellig. En hoe deed je dat dan? Nou, we deden dat bij Van der Valk pop-up. Dat is aan de Prinsessensingel? Ja, door. Daar hebben we voor 60 eenzamen hebben we door gekookt. En ik was dan op een gegeven moment degene die ook af en toe bij die mensen ging zitten en ze een beetje trusten en een beetje mode in De mensen moesten niet bij de kerstman op de knie gaan zitten, maar ging bij de mensen zitten? Ja, ik bij de mensen op de knie. Dat heb ik van vroeger nog. Toen... Nee, maar goed je dit ga je nou allemaal naar binnen brengen? Nee, de belangrijkste dingen heb ik nou binnen neergezet. En dan, dit is gewoon mijn vervoer is dit, hè. Dat is mijn vrachtwagentje. Een klein uittukje. Geweldig. Ja. Maar daar kan ook alles in, hè. Want eigenlijk, en ik ben ook nog een beetje muzikaal, moest je weten. Want ik kan ook gegeven muziek spelen. Nou ben ik... Ik had het heel verhuren en een koe natuurlijk. Ja, ik heb alles bij me. Dat heb ik zo de loop der jaren verzameld.
En dan gaat er nog een hond blaffen. Ik kan dan alle. Kunt je ook een vastelovensliedje eruit persen? Nou wel heel goed, maar niet al goed. Nee, maar dat is gewoon spul dat ik in de loop der jaren verzameld heb. En nou ik verhuisd ben, komt het allemaal bovendrijven. En dat is dit ook, hè? Ziet je een tegelse, een Nee, ik ben een venloneer? Venloneer. Een venloneer. Ja. Van Venlo-Zuid, zoek ik. Nee, van Boete. Ja, hey best dan de boete durf ze, hè? Want we zien nou in Venlo Zuid-Zuid, hè? Ah, dan kan je wel zien dat ik toch wel wat met Q heb. Hè? Want, ik heb er al een man, het zit helemaal vol. Kijk, dit heb ik ook even uit de start, of uit de vuur. Dit hadden we ook nog, dat trekken we dan aan. Dan ziet dat er toch een beetje netjes uit. Dan moeten we toch altijd iets voor zorgen dat ze er netjes Ja, uit dit is dan, ja, dit is iets voor de hofbal of zo. Nee, toch u vandaag ook wel, hoor. Ja, toch? Ja, maar ik heb alleen maar chique dames in mijn geer, hè. Echt Niet hoor. van die, nee. Ja, En waar kunnen we ook tegenkomen met een vastelovend? ja, dat ligt eraan welke dag. Op vrijdag is de Venlose avond in de cafés. Ja. Op zaterdag hebben ze Domani en hebben ze de Blauwe op Kwartelenmerk. Ja. En dan hebben ze ook nog de cafés ertussen. Dus de boetezitting is er nog niet besteed? Och, daar ben ik vroeger geweest. Maar ik heb zo'n grote vuut. Dan gaan die 10 ervan af. Oh ja. Ik heb maar 47. Je hebt dus nog dat een past toch niet. lange 10 Dat heb past je. toch niet. Nee. Ja, heel druk ook letterlijk en figuurlijk. Daar heb ik wel met mensen last van. En dan de zondag? En zondag gewoon even een blieren kijken of ze het toch goed doen. Uiteraard. En dan gewoon ik maandag... Dat is ontwikkelingswerk, denk ik. Dat is of niet? ontwikkeling. Ja. Een plannen te ontwikkelen. En dan gewoon ik... Maandag kon ik dan een Venlo als vaatsen. En ik heb Doet ook- je mee in de optocht? Ja, en de tuurlijk. grote optocht als vaatsen? Als vaatsen. Maar ik ben ook bij het pronken geweest. Dat is een hele mooie traditie, Ja, hè? heel Pronken. leuk, heel gezellig. Ja. Super is dat. Ja. Hey, de koffie bij de Hinkelbaan. Ja, Wat ben je We komen even... Goed, ga even mee naar binnen. Ja, maar moet even het uiterlijke wegzetten, want Piet zei Oh, ja, dat die- ik dat me veel geld kostte. 350 euro. 350 euro. Zie je Piet? Ik ben Piet. Hallo Piet. En wat is ook... Ziet je dat? Ja. Oh. Wat ik ben Gert Vlugel. Oh. En dan kunnen we ons bezoeken in Duitsland. Ja. Oh, een Duitser. Ik sta er even ook neer. Kom Ja, maar dat is aan. goed. Ja? Generaal. Hoe is het toe? Ja. Oh. Ja, dat moest zijn op die Gashuisstraat. Gashuisstraat. Dat is, we hebben bij de kerkbis, hè? Kom, we gaan naar binnen. Nog want- met een kwart. We gaan naar binnen. Dus schilderclub Moezenaard. Zo. Zullen we dat... Moeten we dat niet naar binnen? Moeten we... Ja. Piet? Ja? Ja, dat moet ook mee, joh. Zo. Welke deur moeten we hebben? Hier links? Neben de kerk, hè? Op die straat, ze moeten rijden varen. Dat is de Gashuisstraat. Ja, hier is het. Hier is het gezellig. Goedemiddag. Goedemiddag. Ja, wij helpen de goede man even met het naar binnen brengen van zijn spulletjes. Oh, die spulletjes. Hallo. Willen jullie koffie? Fanny? Dus dit is de... Hallo. Dus dit is de Hinkelbaan. Geweest. Geweest. De Hinkelbaan. Ja. Het gaat verder dan stoepkrijten hier, hè? Absoluut. Ja. Moet je eens rondkijken. Mozaart. Dit is moesaard en boven zit trapaard. Wat is het verschil? Dat is een andere groep. Maar die schilderen ook. Schilder ook, ja. En dit is iedere dinsdag En donderdag. en donderdag. Ich verstehe kein Holländisch. We zijn Überhaupt internationaal. niet? Doch, ein bisschen. Een beetje. Ein bisschen. Sie können ja auch Deutsch, das merke ich schon. Maar Even bijzetten. u heeft zich vermomd als Nederlander met een oranje vestje, hè? Oranje Wäsche. Du weißt doch, Okay. dieses Rondell. Nicht, wenn du von Deutschland kommst, nicht rechts. Dat ziet man sofort. Zelfs sporttrainen. Nein. Erste Straße. Direkt links. Nein, links.
Geweldig. Dan werd hij gewoon live geprobeerd om een Duitse gast heen naar binnen te loodsen. Wat volgens mij niet zo heel gladjes verloopt. Oh, maar dat is leuk. Dat is zo direct. Dat is de skyline Van Tegelen. van Tegelen. Dat duurt nog bij Venlo. Venlo Zuid-Zuid. Ja, dat huren ze hier niet keer, hè? Nee, In het land van de Noeles. Ja, de Noeles, ja. Is dit, hoe zou ik het zeggen, karakteristiek voor och werk? Nee, mijn werk is dit zo. Die paneeltjes, Die paneeltjes, zo dit. Dat is schildert je dat allemaal gewoon uit de hand? goed aan hand, ja. Wat leuk. Nou, die liedjes maakt er dat bij, dus. Meestal dan, zo wie dit, hè. Dat is abstract. Leuk. Ja, dus. Je ziet wel Ja, ik doe dat een sinds... van de kleurrijkere types hier. Ja. Ja, ik doe dat pas sinds 1,5 jaar, dus. Serieus? Ja. Ik heb altijd gewerkt, sociale werkplaats. En toen ben ik met pensioen gegaan, met vroeg pensioen gegaan. Ja. En toen ben ik bij Piet gaan schilderen. En dit is niet nog getekend of geschilderd? Ja, Of... We hebben zo'n dik boog en ik heb zo'n kieken. Dus dan moest een klein beetje. Oké. Ja, nee. En alles is te koop. Een beetje van mij en een beetje van Rembrandt. Volgens mij hadden ze weer ergens een Ja, Rembrandt. hadden ze weer een gevonden. Vandaag in de mees en dat is dan dat kun je ook direct binnen natuurlijk, hè? Ja. Ja, maar gezelligheid, troef heet toch? Ik denk een kopje koffie.